Jasper Dijkers uit Lanaken vroeg het zich af. Wat gebeurt er met je erfenis als je geen kinderen of partner hebt? Wie komt er dan in beeld? Familie en kan je ook iets nalaten aan vrienden? We leggen het voor aan HBVL-notarieel expert Mierien Vrolijks. Mierien, hoe wordt zo'n erfenis eigenlijk verdeeld als je geen partner noch kinderen hebt? Wel, dan zijn er eigenlijk verschillende hypotheses die we moeten controleren. Eerst gaan we kijken, zijn er nog ouders? Zijn de ouders nog in leven? Want dan gaat het verdeeld worden tussen de ouders en de broers en zussen, als die er zijn. Oké, en wat als de ouders niet meer leven? Wel, als de ouders niet meer leven, dan wordt het verdeeld tussen de broers en zussen. Ah ja, oké. En kan je er ook zelf voor kiezen om bijvoorbeeld wat van je erfenis na te laten aan vrienden? Ja, dat kan. Je kan dus ervoor kiezen om je vriend te bevoordelen. Dat kan via een testament. Nu, je mag best dat testament niet schrijven zonder u te gaan informeren, want uw goede vriend zou zich dan wel eens blauw kunnen betalen aan belastingen. Ah, en waarom betaalt een vriend meer erfbelasting dan bijvoorbeeld een broer of zus? Ja, in de erfbelasting wordt er gekeken hoe ver je staat van een overledene. Dus een vriend staat verder af dan een kind, een ouder, een broer of zus. Dus die betaalt meer erfbelasting. Dat zijn verschillende categorieën waarin de erfbelasting is onderverdeeld. Dus zij zitten sowieso in de hoogste categorie. Oké, en is er dan toch een manier om die erfbelasting voor vrienden wat te drukken? Ja, we kunnen sinds dit jaar een testament opmaken waarin we dan de kinderloze single, een testament laten opstellen, waarin zij voorzien dat er een bedrag van €100.000 wordt nagelaten aan een goede vriend. En die persoon erft dan aan de tarieven rechte lijn. Dus dat is eigenlijk op de eerste schijf van €50.000 wordt 3% betaald en op de volgende €50.000 9%. Oké, dus ik hoor dat het een stuk voordeliger is geworden om aan vrienden een stuk van je erfenis na te laten. Super interessant. En wil je meer weten over nalaten aan bijvoorbeeld vrienden en hoe dat het zit met je erfenis, dan kan je er alles over lezen in de column van Mierien. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.